Deze steden, wie ziet het begin? Ik zit hier in een heuibarg, een heuiberg of een heuiberg, zeggen ze in Vienne. En ik zit hier niet alleen, ik zit hier met Niels Spul, want de heuiberg dat is op het Zonnewende Festival. En ik zit er vragen om een podcastpodium te vullen. We hebben een potbrief alle gehad van de Kring voor de Twentse Spraken. We hebben net Renate Snoeijingen gehad, dat Margarethe Kleine heeft interviewd. Hebben jullie allemaal gemist. Maar dat kun je allemaal later nog weer horen, want dat staat op alle kanalen te meer op. Dus, daar weet je ervan. Ik zit Martin te dingen, voor het nog niet wissen. En ik heb al een van de eerste podcasts gemaakt. En toen dacht ik leuk, want dat is toch wel heel mooi dat dat kan. En dat moeten we ook doen. Dus, die original. Ik zeg het maar even. Maar goed, ik zit hier niet alleen. Ik zit hier namelijk met een grutsen schreeuwer uit Neluzen. Dit er ooit de west is. En ooit wie zal wij. Dat is namelijk Chris Kenter. En ik ga Chris van alles vragen. Want hij heeft een bundel uitgebracht. En een bundel dat het heel tijd onbekender. Zeg ik dat goed? Ja, de grootste schrijver van Neluzen. Dat vind ik al een heel prestatie. Ja, je moet nog aan het beginnen. Hè. Dus ik gooi er eerst even het jingletje in. Je hoort op de achtergrond trouwens de klanken van Handy Joe en de Boogie Cals. Die komt ook goed riezen. Dat kan je zo niet helpen. Maar wie gaat gewoon vandaan? Ik gooi er een ander rockdeuntje tegen. Laat gaan. Zo. Nu heel wat, als het goed is. Dat is bekende muziek. Nou, hard zat. Nou, beelder. Chris, mooi. Hey man. Goed, mooi dat je er ziet. Of moet ik zeggen, buenos dias. Want dat werd heel veel leuk. Hoe kom je, hoe woon je? Ik woon in Spanje. Ben wel goed te horen. Kan je ons horen of niet? Stik die de doem op. Ja. Als je mij kunt horen. Wil dat wel? Ja, wel waar. Ja, Ik heb geen idee van de technische toestand. Dus ik schouw hier maar een beetje in. ja, dat moet je ook doen. Want het is een ruw spul. Want plat, dat is zo ruw natuurlijk. Hè. Dat is. Dus dat kun je wel horen naar die muziek op de achtergrond. Hartstikke goed. Wie ziet elkaar? Misschien moet ik dat even vertellen. Chris is al vaker bij de podcast De West. Dit is trouwens de eerste keer dat we elkaar in het echt in een podcast spreken. Wie doet dat normaal gesproken altijd digitaal. Want hij woont in Madrid. Maar omdat alles dingen worden gewoon via internet kan. Heel al verschillende andere podcasts. Ook volle kuiert. Praat, kuiert. Ik kom het Ries en ik zeg kuien. Wie doet kuien? Kijk, daar wordt stiller van. Dat is fijn. Zeg Martin. Ja. Nou nog eens wat. Dit met een literaire opname wezen. Oh, Met af en toe een gedicht. nou heel fijn dat je dat dan duidelijk maakt. Als ik nou eens een gedicht voordraag. Ja, loop daar eens mee beginnen. Maar niet van mijzelf. Oh, Want van wie dan? van ene die uit Groenlo, Grolle komt. Sebastian Roes. Ja. Van wie ik een boek besteld heb onlangs. En erachter binnenkomen hoe goed hij is. En nou mijn idee, misschien wel de beste Neder-Saxische schrijver of dichter van het moment. Die nog niet onder de zoden ligt. Ik weet niet hoe dit kabaal nog vandaan komt, maar dat is de charme van de livestream. Hè. Daar moet je maar mee doen. Maar Sebastian Roes. Sebastian Roes. De poeterige weide. De poeterige weide. Vol stront en kadavers. Strunken papavers. Het stunk en het dut. Het regent, het gut. Het lacht en het dondert beide. Dol de schuppen. Wordt hellige speuken. Achter rottende leuken. Gloept en gruilt. Nostert en neult. Doorgende luppen. Klaas uit de hutte. Reert als een blekkende rekkel. Tegen den kopperen dekkel. De wassende manen. Hoe kan het wel ranen? Moorden, dat dubbe. En uit die laatste regel kun je opmaken dat het gaat om een zekere Huttenklaas. Ja, Bekende, beroemde Twentse moordenaar. juist. Want die bent er ook. Ja, pas maar op. Het is altijd weer spannend als je hier leeuwen vandaan komt. Maar, Chris, waar spreekt u daar zo in aan? Je wil nemen een aantekening maken, maar... Kijk, de lui moet zelf maar op boekwinkeltjes.nl zien bundel en hij heeft mij hier niet voor betaald of dit niet te vragen. Maar
zijn bundel Arfgoed zoeken. En dan ontdek je dat het literaire niveau hoog is, van gedicht op gedicht. En dat kan ik waarderen. En daar giet het mij in eigen schrijverij ook aan. Ja. Ik weet niet welk niveau ik behaal, maar ik probeer het een hoog niveau te halen. Tenminste, dat is mijn insteek. Een literair niveau. Niet maar wat praatgedichtjes of lollige anekdotes. Maar het Neder-Saxisch gebruiken voor serieus literair schrijfwerk. En op wat voor de wijze is het voor u dan hoge literatuur en hoe blik dat? Ja, dat moet iedereen voor hemzelf uitmaken. Ach ja, daar kun je het lang over hebben. Wat nou literatuur is. En hoe dat verschilt van toegankelijke of meer leegdrempelige schrijverijen. Mm-hmm. Maar wij hebben in Drenthe een mooie literaire scene met romans die af en toe uitkomt, of novellen of dichtbundels. En zo is er een orde setting schrijvers. Van Anne Doornbos, die heeft Nordic Noir, misdaadromans, is een riegen met begint. Mm-hmm. En daar is nou een derde boek van uit te komen. Ik ben wel van de reclame vandaag. Ja, ik dacht, laat ik het niet te veel over mijzelf hebben, maar ook over wat er wie er nog te koop is. Ja, nee, maar het is natuurlijk wel vandaag is het alle schijnwerpers ook Chris Kenter natuurlijk. Want we moeten het natuurlijk ook hebben over den bundel van hoe. Maar één ding eerst, waarom is er nou in Drenthe en in Groningen zoveel schrijverieën, terwijl al hier in Overijssel en meer naar het zuiden weinig dood op dat gebied? Ja, het Neder-Saxisch bekijkt, dan kun je het makkelijk indelen in provincies, Groningen, Drenthe. De stelling waarom die 2 gemeentes in Friesland. Ja. De Achterhoek en de Veluwe in Gelderland. En dan kon je al gauw tot de slotsom dat in het Veluwe niet veel meer geschreven wordt. Nee. Om niet te zeggen, niks voor zoiets als ik weet. Mm-hmm. Wat echt ook beschikbaar is. Want je zoekt er echt wat naar. Ja, en ik denk dat het te maken heeft met de identiteit van een provincie als Groningen. Die heel erg op zich stiet. En Drenthe heeft dat ook. Dat is een eenheid. Mm-hmm. En Overijssel, zoals bekend is, bent 3 losse stokken ongeveer. Yeah. De Kop en Salland en Twente. En Gelderland is ook versnipperd op die manier. Dus ik denk dat het met die eenheid en die verbundenheid te maken heeft dat het in Groningen beter opgezet is en in Drenthe ook. Je wilt me ook zeggen dat dat meer te maken heeft met de subsidies die ervoor beschikbaar zijn en dat er ook vanuit de provincie meer aandacht voor is? Dat kan wezen, maar je moet kijken naar de infrastructuur die bestaat. En in Drenthe heb je het Huis van de Taal, dat zoals de naam zegt, gericht is op het Neder-Saxisch, waaraan de uitgeverij het Drentse boek verbonden is. En het Drentse boek geeft boeken uit in het Nederlands over Drenthe en boeken in het Drents. Als je in Overijssel kijkt, heb je niet een vergelijkbare vereniging. Je hebt wel de IJsselacademie, Ja. maar ja, dat is zo Hollands als het maar kan. Dus dat is geen vergelijking. Nee, en de kring voor de Twentse spraken? Ja, die bent Twentstalig, voor zover je ook weten, maar of die nou echt ook het zicht hebben op literaire schrijverijen, dat weet ik zo net nog niet. Vroeger had je in Twente meer te doen. En zoals? Giegengak, Ja. die ooit een controversieel roman schreef in de jaren 50, 60. Ik kijk even naar het publiek. Kent iemand hem? Johan Giegengak. Oh, dat is ook mooi gedrukken. Johan Giegengak heeft in 1966, meen ik, de boetenste duisternis uitgegeven. En het was een zeer controversieel boek, want er was het ging over een preesterjongen. Een jongen die in opleiding was een preester te worden. Maar dat trok hem dan toch eigenlijk niet zo, want hij was eigenlijk ook wel gek van een van de meeks. Hoe het dan dagens met loop. Dus die maakte zwanger en toen lukte het hem ook nog met de zuster ervan. Dus dat was het boek.
Nou ja, En- dat wordt dus in de recensies overbrand van. Ja, dat is niet iets waar je in de streek schreef. En misschien dat het in de grachtengordel kan, Jan Wolkers en zo. Maar Ja. in het oosten was het toch een stapje te verre. Ja, Maar tegenwoordig leven wij, pornografisch wordt zelfs een neem. ja, door Johan Buursing, die noemt dat zo. Maar tegenwoordig leven wij in een andere wereld en wordt dat hoogste van je verwacht. Ik denk dat mijn schrijverij nog aardig tam is, juist. Is dat zo? Ja, Ja, ik hoop dat in een bundel, want je hebt Geen- maar een heel intiem vuurkantje laten maken op den bundel. Ik weet niet of het de leuk kunt zien, daar staat, kan je daar wat over vertellen? Wat daarop staat, hoe zit? ik heb een bundel, die is dus net uitgekomen bij het Drentse Boek, hield hij dan bekende. Mijn eerste dichtbundel. En het bent vooral sonetten in Drents, maar er is ook een afdeling Engelstalig. Ik heb er een Afrikaans gedicht in ingezet, een Frans, wat Spaans spul, omdat ik nu eenmaal in Spanje woon. Dus een meertalige bundel, maar nog altijd wel toegankelijk, want het leeuwendeel is Drents. Maar je noemde al die spraken. Heet die dan zelf ook zo geschreven of is het van een ander gekopieerd? Nee, allemaal zelf bedacht. Er Dus- is nog wel een afdeling die dat bent vrije overzettings van wat ik meen dat grootste Engelse gedichten bent van Dylan Thomas en Edgar Allan Poe en Rupert Brooke. Izetori, begreep ik. Ja, Martin, als je hier nou eens een gedicht voordraagt, zou je dat wel willen doen? Oh, dat wil ik best, maar wat vinden we huren dan? Nou, wij waren dus in Twente te toeren en toen lazen die mij een gedicht De Bromvleger voor Ja, de Twentse van dichter Theo Vossenbelt. Vossenbelt. Ja. Die heb je mooi uitgeschreven voor jou. Oh, met een prachtige handschrift. Kun je er wat van maken? Ja, waar. Nou, Ik ken hem misschien ook nog wat deels op mijn kop. Dus even kijken. Dit is van Theo Vossenbelt. Mag dat gebroken trouwens? ja, De Bromvleger. De bromvleger. Ik weet waar. De bromvleger is een rotvleger. De gaat op tetten zitten. En drie doe op de routen. Maar toch. Ik weet waar. De bromvleger is een vliegende groezel. Die u uit onrustig maakt. En dat doet denken. Of dat doet rekken naar een vleenklapper. Nee, voet is. Maar toch, als je alleen de bromvleger hoort op een zomernamiddag onder de bomen, dan is het rustig. En als de vleger dan en biokup zitten in diepblauw met groen en geel en een goldglas, dan zou je gerne willen dat je zo nog langer bij elkaar kunnen blijven. Het is erg lastig om diepe gedichten live te interpreteren en er wat van te maken en te begrijpen. En zeker met sneuharde muziek op de achtergrond. Ja. Maar dit moet je in stilte even nog een keer horen en dan hoor je de bromvleger aan haast neus hoe zitten. De bromvlieg is feitelijk iemand waar je met leeft. En als je met elkaar leeft, dan is het niet altijd even makkelijk. Maar Er kroop hier ook nog een spinnenkop trouwens, maar dat is ook weer wat anders. Maar ja, dit wekt een gevoel op. En wat voor gevoel is dat volgens u? dan wat ik zeggen, man zou je de bromvliegen wel kwijt. Maar uiteindelijk merk je dat het spreekt vanzelf. Ja, Dat het toch wel een mooi samenleven is. Ondanks- Theo Vossenbelt trouwens. Je hebt den bundel van hem ook bio, toch? En als dan toch reclame maakt voor alles mooie wat er wordt geschreven, dan hold hem in de heugte, zou ik zeggen. Dat is hem, volle maan. En het is ook nog heel mooi geschreven. Ik word bekruipen, zie je dat? Hier de kroepje in de spinnenkop, oude met een plofkapper. Maar wie leeft hier met de natuur en met de bromveling. Weet je wat er Goed. niet over hoe zijn krup? Nou, Zeewiefkes. zeewiefkes. Nee, want we bent niet direct in de buurt van de zee, maar dit is een Gronings klankgedicht. Een Gronings klankgedicht. Van een heel andere soort als een stil gedicht als de Bromvleger. Ja, Zeewiefkes, de Jan Boer, uit het hoge noorden. Weelderige wiefkes, met jouw lichte liefkes en jouw golden hoorn. Waar ben je geboren? Het ons lijmeneerke op een goeie kerke. Joe, uit wind en wolken en wat watermolken. Om verdwaalde man, die op het wat beland, wiet van eigen wieven in de dood te drijven.
Jan Boer. Mooi. Het mooie is dat ook op de zeute klanken van Handy Joe en de Boogie Kells is. En dat is de verscheidenheid van Neder-Saxisch. De katse andere Gronings door het Fries beïnvloede klanken en woordvormen. Ja, je bent altijd heel druk op klanken, toch of niet? Is dat ook de reden waarom hij een bundel, wat ik weet het toch weer naar terug. Is dat ook de reden dat je en in het Drents en in het... Je hebt alleen nog in Nederlands in een zat, geloof ik. Er staat niks Nederlands in. Nee, dus het Nederlands staat erin, er staat Duits in. Nee, Nederlands staat er niet in. Ja, precies. Dat doet ze al zat. Nee, ja, dat wordt daar genoeg gekeerd. Dus, maar als je wat klanken aanbelangt, Margaretha Kleine die eerder zat met Renate Snoeijing. ja, Renate vroeg wat even Drents voor u en die zei, nou, de klanken bijvoorbeeld, dat je lang kunt uithalen. En Ja. toen was ik denken aan een werkwoord als scream, ja, waar je in een gedicht mooi kunt gebruiken. Ja. Als je dat in het Hollands moet gebruiken, dan is het schrijven. mhm. Ja, Ja, het klinkt voor mij minder smeu als scream. scream, ja. Ja, en met die klanken kun je spelen. Ja. En kun je veel Nederland ontginnen, want vullen wordt er toch niet met het Neder-Saxische danen. Relatieve zin. Maar je had het over, of tenminste dat heel vaststelt, dat hij hoge eisen stelt aan uw eigen dichterieën. Wanneer is het voor u groot? Als je zelf door hebt dat er wat goed staat. Ja, En dat giet met de ervaring. Dus als je 100 gedichten hebt geschreven, dan heb je er meer zicht op als je de 10 hebt geschreven. hoeveel hij er? Een bundel. Een bundel. Ja, ik heb een keuze maken. Maar ik had niet verschrikkelijk veel werk in het Neder-Saxisch. Ik had meest in het Engels. Ik heb ook nog een Engelse achtergrond. Maar verleden jaar heb ik plotseling een hele riege sonnetten in het Drents geschreven. En toen had ik genoeg voor een bundel om hier plaatselijk uit te laten brengen. En waarom sonnetten? Want dat is niet zomaar AABB, ja is het waar, maar AABB, CC, DD en dan? Sonnet, ja, het geeft structuur. En als je er iemand met begint, dan giet het toen net als met Jan Kaal. Dan heb je er zo 1000. Hij heet het zo duizend zeggen. Nou, hey, wil je er een paar laten horen of niet? Want je hebt dat niet voor niks. En trouwens, voor de lui dit interesseert zich. Chris heeft er ook een stapel met hem. Dus als je er belang bij hebt, dan kan je er een paar opnemen. En dan zit er ook nog helemaal voor in. Dus Nou goed, ja, het is echt met de muziek bij die vreemde omlichting. Maar brugklasfoto. Ik was nog net geen BAVO-big. Maar dat begrip bestaat denk ik ook al lang niet meer. Waar hier een BAVO-big? een BAVO-big. Dat kwam net toen het middelbaar onderwijs herorganiseerd werd. Toen werd de brugklasse afgeschaft. En toen had je de BAVO. Het eerste jaar was BAVO. En toen kwamen ze met de neefvinding BAVO-biggen. Anyway, het gedicht heeft brugklasfoto. Het giet één kant uit. Dat werd iedereen. Ik hoop maar dat je een tijd weet te gebruiken. Voor 20 jaar heb ik hoe het les te zien. Te laat om nog in onbestaan te duiken. Hoe ik de tijd die ik zelf heb wil besteden. Mijn band met Lu van vroeger wil ik beschrijven. Haar leven en het minder samensmeden. Met woorden en in woorden samenblijven. Met groen had ik misschien maar kort te maken. En van haar leven heb ik nooit veel weten. Ze leven nog niet eens in mijn gedachten. Hoe je een foto mij dan kats kan raken. Omdat ik daarop herken hoe hij toen lachte. Wij leeft verstrijd. Papier kan niet vergeten. Nou, dat is een mooie afsluiting. Afsluiting van ons praatje? Nee. Ho, wie zit er nog langer niet? Nee, ik heb het voordeel gehad dat ik al bij een presentatie bij hebben was verleden wekken. In het Huis van de Taal in Bijlen. Daar is dit een bundel oedigheden. Heel tijd onbekender. Drents Overijsselse gedichten. Maar ik kom uit Neelusen, dat ligt niet in Drenthe. Het ligt net onder Drenthe, maar de taal is sluit aan bij het Zuidwest-Drents. Dus daar rek gelok met. Zoals ik net al zei, in Overijssel heb je niet veel infrastructuur voor literaire schrijverijen. Of je hebt de moespot bijvoorbeeld. Maar als je naar de moespot zoekt op... misschien moet ik wat wider van de microfoon af. Ik weet niet wat het probleem is. Maar De Moespot is een Neder-Saxisch blad dat al heel lang bestaat. En daar schreef
meen ik vooral uit Gelderland en Overijssel in. Maar dat bent dan weer, dat is heel toegankelijke schrijverijen. Niet literair. En in Drenthe heet blad Roet, wat een Drents letterkundig tijdschrift is. En daar heb ik mij bij aansluiting bij Zacht en Fun. En dan komt het mooi uit dat je uit een plaats in Overijssel komt die qua taal bij Drents hoort. Ja, dus je hebt een gespreid bedje. Ja, en nog even over de warme sonetten. I en ik, dat zul je nog wel weten, wisselt nog wel eens gedichten met elkaar uit. Ik schreef er een en die stuurde ik via WhatsApp en die stuurde mij hier en weer en dan geven wij elkaar onze mening daarover. Dus ik ben al heel lang bezig met hoe lastig te van met de vraag van wanneer komt nou jouw eerste dichtbundel uit. Nou, ja. Kun je daar live wat van zeggen? Kan ik daar live wat van zeggen? Nou, ik hoor een reactie uit het publiek. Wij zijn getuigen. Je zegt getuigen, nou vooruit, hartstikke goed. Maar dan is het nog met de vrouw, hou ik er wat mee door. Maar ik heb een heel hoop inderdaad geschreven en dat zal Chris ook wel kunnen beamen. Je ziet zelf een grootste kritiekaster, maar zo te zeggen. En ik denk van, minder riemseltjes en minder dichterieën. Ja, nou goed. Maar Martin, ik vraag dit omdat het giet mij echt om kwaliteit. En om wat je kunt met het Neder-Saxisch. Dat is een taal die ik niet zelf verzonnen heb, die al langer bestaat. En waar ik meen dat je mooie dingen mee kunt doen. En wat het zonde is, als je dat vergeet, niet doorgeeft, niks mee doet. Inwisselt voor een andere taal. En als ik talent vind, dan wies ik daar graag op. Dus als ik meen dat jongschrijverijen niet veel voorstelt, dan waar ik er niet over begint. Kijk, nou, dan heb ik al weer te pakken. Maar insgelijks, Chris, wie steekt elkaar gewoon een ver in gaat. Het is... ja, maar met reden. Goed. Niet zomaar. Als ik die over hebben, zou ik eraan denken. Dat is een heel Twents antwoord. Goed, ik heb hier nog een ander gedicht, daar sla ik het zo bij over. En dan ga ik wel een vraag over. Ja. Zal ik het gedicht aan vuur drinken? Doe dat maar. Paul, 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 Paul. Paul, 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 Paul. Paul, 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 Paul. Paul, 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 Paul. Zeg ik dat goed? Ja. Paul, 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 Paul. Paul, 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 Paul. Paul, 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 Paul. Paul, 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 Paul. Paul, Paul, Paul. Paul, Paul, Paul. Paul, Paul. Paul, dubbele punt. Paul, punt. Paul, Paul. Volgens mij heb je er een paar Pauls bij gezet. Is het zo lang? Maar dit moet je feitelijk ook op de bladspiegel zien. Dan zie je dat het een sonnet is met 2 Katrijnen met 4 keer Paul en dan 2 Tetzinen met 3 keer Paul. En dat is de ordigheid ervan. Een sonnet dat uit 1 woord of 1 naam bestaat. Ja, ik dacht dat grapje al lange was het dan erin. Ik heb gezocht, maar ik kon niet zo'n gedicht vinden. Dus ik dacht, ik daar een primeur met misschien wel. Nou, ik zin zelf stiekem eigenlijk slagwerker, drummer. En ik zie er iets anders in. Want wie hebt heel veel oefeningen, etudes en techniekoefeningen en dingen op bepaalde manieren rondom een bepaald tempo iets te doen. Dus je hebt 1 tenutte, 2 tenutte, 3 tenutte, 4 tenutte, 1 tenutte, 2 tenutte, 3 tenutte, 4 tenutte. En wat wil je nou zeggen over het gedicht dan? Dat doet me aan denken. Zeg maar, het is een soort van ritmeoefening, heb ik het idee. Klopt dat? Ja, en het drakt natuurlijk uit, want ik dacht, nou komt de vraag wie is Paul? Ja. Het drakt natuurlijk een bevleugenheid uit en dat je begeestering met totaal begeesterd bent met dit is hier nu een ver verleden, want veel gedichten gaat over de middelbare schooltijd, zoals de brogglasfoto. Ja. En Paul was er ook een van de middelbare scholen. Dus dat werd in die riegen van gedichten die terugblikt op... Zodanig. Hey, je had het net over dat je het heel belangrijk vindt dat er wat in de spraak geschreven wordt. Want alles wat er gemaakt wordt, draagt bij aan het voortbestaan van deze spraken. En volgens mij is het hartstikke duidelijk dat het dat we hier bij elkaar zit en dat het op deze manier gewoon besteedt. Dus.
Ja, maar dit is een cultureel evenement. En dat vat ik samen onder de rubriek Neder-Saxisch als dansende beer. Ja? En zo'n beer die aan een ketten hebt en die dan geslagen wordt met een stok en die dan danst. En dat is hartstikke mooi. En dan giet de beer weer in de kouwen. En dan praten wij dan in het Nederlands. Ja. Dit is een beetje een vergelijking met wat ik altijd zeg, dat het een museumstuk is. Of dat je plat zingt en dan hoog de liedjes aan elkaar praat. Ja. Dat is ook gebruikelijk. Feitelijk ben ik toch niet echt een voorstander, ben ik niet blij met die omstandigheid van af en toe mooi bij elkaar komen en nog weer eens horen en nog weer eens repeteren en dan weer mooi serieus het leven in de landstaal. Ja. Sluitend. En maar waarom kan wie dan niet over voetbal? Dat zal kunnen omdat wij niet zo van voetbal bent. Wij hebben het over schrijverijen en over taal, omdat wij taalmensen zijn. Ja. Maar wij zullen over net zoveel wat kunnen praten. Ja, dat klopt. Nou, le doet dat dan. Dat is wat ik ermee wil zeggen. Gaat met gangs is ook vaker de roepstem die dan uitgaat. Ik kom uit Riesen, dus ik zit een beetje kerkelijk aangelegd. Dus, en knupt het beeld van de Neder-Saxisch als dansende beer in de oren. Ja, precies. En laat het niet alleen maar weer een kunstje waar je doet, maar iets waar je leeuwt. Mag ik er een klein gedicht tussendoor gooien? Oh, dat mag je. Dat is ook toch vuur. Dus. Het is wel weer van een die onder de zoden ligt, maar het Kriemax. Sal van Messel. Wie? Sal van Messel. Een grunnige schrijversnaam van Jaap Meijer. Voor Simon van Wattem. Het gedicht. Oh, het is niet van hoe? Nee. Simon van Wattem was ook een goede grunnige dichter. Met literaire gedichten. Wie zien verzameld werk in een kloeke bundel uit te geven is en ook slim ermee te weert is. Voor Simon van Wattem. Wie speelden in Beerste Strode? Weist u dat nog? Du was nog nooit geboren. Wie speelden toch? Den dichters leven boeten roemte en tiet. Als kinder zo blied. Sal van Messel. En daar wordt Tim Stille van, hè? Mooi. Ja, er is heel wat mogelijk. En wie hebt eigenlijk nog meer te bespreken? Want je hebt dus een bundel dus ook in verschillende spraken gedaan. Waarom dan toch dat Drents te bineus? Wat? Drents te bineus? Het giet om met Drents. Ja, dat weet ik niet, maar ik bedoel, waarom zou je in Drents schreeuwen waar je zit? Uva is Zuid-Afrikaans-Engels. Ja, en daarvan spreken wat orde zal wezen. Ik geloof dat hier ook een Zuid-Afrikaan nou rondloopt. Ja. Of nog een Zuid-Afrikaan. Want ik ben er technisch ook hier. Maar ik heb ook een Afrikaans gedicht in de bundel. En misschien heb ik wel de Afrikaanse primeur als die jongen nog niet optreden heeft. Laat gaan. Mijn accent me verontschuldigen, maar ik weet niet als je er experts bent van het Afrikaans. Drents-Afrikaans. Kardemom, gemmer, koljander en funkel. Kardemom, gemmer, koljander en funkel. De Indische seen houdt op hier die winkel. Venegriek, curry en kapperkiesaat. Verkoop specerijen in een Boerlandse straat. Een zakkie voor elke. Komijn en safraan. Geskeien, tot heel telk in één recept gaan. Mijn kar hou aan grom. Groot is die karo. Vat mij saam, wil die zien he. Zij oor, zij zo. Afrikaans. Ja, daar mag je wel even voor klap. Ja. Dan ga je ook wel voor de Drentse gedichten in de munt, hoor. Maar ja, waarom één Afrikaans? Is dat het eerste waar je doet in het Afrikaans? Of is dat, en smaakt dat nog meer met cardamom en safraan? Dit was toevallig. Wij waren maart, april waren wij in Zuid-Afrika, familiebezoek. En ja, het gaat over een winkel waar allerhande specerijen verkocht wordt. En dat heeft mij in de dagen daarna tot dit gedicht geïnspireerd. Dus dit was de nakomer. De naklapper, zeg maar. Ja. Mooi. Ga je nog meer in het Afrikaans doen? Smaakt dit nog meer, nogmaals? Ik hoop er nog tijd van leven te hebben. Ik ben voor in de 40. Jongen, dus als mij geen bussen grip, dan
Gooi je een helder niet zo bang voor te zijn. En als mij geen trekker grip. Dus ik heb nou een verhalenbundel. Moenen. Ja, dat moet ik toch nog over hebben. Ja, 2019. Ik had het vergeten. 2019 moet ik even vertellen. Of wil je het zelf vertellen? En één dichtbundel die nou net uit is. Dus misschien nou wel een essaybundel. Of ik moet kijken wat ik... Het begint erop te lieken. Wat wil je van Moenen zeggen, Mion? Wou ik ervan zeggen, mijn jong? Je hebt een verhalenbundel uitgebracht. En de titel is Moenen. En ik heb den bundel gelezen met volle willen. Ik lees hem nog wel eens een keer. En de meeste verhaaltjes die in het plat wordt beschreven, dat geeft vaker over het... wat wonen we hier toch mooi en het boerenleeuw en och, het is allemaal zo oud en het is fantastisch hier. En wat zo gelukkig met elkaar. Hè? En onze sprake is wel zo mooi, dat moet erin horen. Maar we moeten de wichten wel goed Hollands kijken. Wat is het verschil met een bundel? Nou ja, van ons is schrijverij, van ons is platschrijverijen, van ons, wat ik zei tegenwoordig langer niet meer zo. Bent mensen die pensioneerd bent, die toch kijkt op een lange rieke leem, jeugd die ook echt in het plat beleefd is, want zie groeien op in de jaren 10, 20, 30. Dat waren dus moedertaal, praters, zoals wij dat niet meer bent. En die schreven jeugdherinnerings. En daarmee was, hun bedoeling was om zo dichter bij de eigen jeugd te komen en andere herkenbaarheid te bieden aan anderen. Maar niet per se een literaire insteek. Maar dat is al langer niet meer zo, want met Roet, dat Drents tijdschrift, dat is voor mijn geboorte al opgezet in 1979. Dus die intentie om het Neder-Saxisch willens en wetens een literaire kwalitatief hoge kant uit te drukken, die bestaat ook al tientallen jaren. Nou ja, dat even. Ik heb een koppel schrijvers die als ik hoog heb, die heb ik opgeschreven. Ik zal er wat afratelen. Tonko Ufkes uit Grunning, Ali Vrijen, Fieke Gosselaar, Melle Hilkema, Ingeborg Nienhuis, Willem Tjebbe Oostenbrink, Henk Puister, het Stellingwarf, Johan Veenstra. Dat is een bekende naam, want die treedt ook veel op en schreef al tientallen jaren. Marga Zwegelaar, Orig Nee, die heeft een roman in het Drents uitgebracht, voor een paar jaar, Magie in het Is. Anne Doornbos, die van de Nordic Noir, de misdaadromans. Martin Koster, die ook persoonlijk oog heb, zijn gedichten en zijn bespiegelings. Ria Westerhuis, Jannie Bakker uit Geldermuiden, Benny Sievering uit Twente, Theo Vossenbelt uit Twente, Martin Te Dengen, waar komt die ook weer weg. Dirk-Jan ten Hopen uit de Achterhoek, Sebastian Roes, van wie hier de bundel ligt. Dus er is wel wat talent bezig. En dit zijn allemaal de mensen die met elkaar gemeen hebben dat ze nog leeft. Ja, dat is ook heel voornaam. Het is niet onbelangrijk. Nee, want het helpt waar, ja. Als Neder-Saxische schrijverij, wat er met Roet gebeurde in de jaren 80, 90, het was veel schrijverijen van de babyboomers. Nou ja, je bent nu in de 70, gaat op de 80 aan. Daarna heb je generaties waarvan hartstikke geen het Neder-Saxisch nog structureel met te krijgen heeft. Voor zoiets als het spreekt, hebben ze het opvang van oma, passief met te krijgen, zoals ik. En moet ze er zelf maar wat van maken. Geeft dat vrijheid? Ja, het geeft wel vrijheid. Maar uiteindelijk wil je niet de leste wezen die overblijft. Nee, want ik vind het zelf ook altijd mooi. Iedereen neemt altijd aan dat je plat kunt, dat je niet wat anders kunt. En voor mij is het inderdaad ook een soort van... Het is een van de spraken, maar kan. Dus ik heb het me in bekwaamd. Maar het is me niet van vroeger. Ik heb het passief met gekregen. Ja, maar... en ik heb een beetje mijn eigen plaats samengesteld. Mijn vaak heb het enteren, mijn mook heb het riesen, bla bla bla. Maar ik woon in Riesen. Moet ik dan per se perfect Riesens kunnen? Nee, het mag best wel een beetje een eters bij aanhoren. En ik heb ook nog wel eens een keer contact met een van de schreeuwen, Chris Kenter. En dan heeft bijvoorbeeld het prachtige woord knarpen. Dat kennen we in Riesen niet, knarpen.
Maar ik vind het fantastisch. Dus ik gebruik nu ook knarpen. En zo kunnen we, als je even iets verder kijkt als uw eigen dialect-eilandje, dan is er zo'n rijkdom aan woorden waar je kunt gebruiken. En ook mangt gebruiken, want leur wat zingt van, ik zing het niet goed. Ja, dat sterft uit. Zoals een van de medewerkers aan de Nisaske schriftwijze zei. Dat is een demografisch probleem. Ja. Maar dit is weer heel veel theorie, dus zullen we nog even een gedicht tegen gaan smieten. Nou, las u een. Of tussendoor. Dit is dan wel weer van ene die uit de tit is. Oh, maar wie kunt het nog huren? Van Orend Lam, die ook in Twente kwam, uit Hengel. En dit stunt, of dit vind ik... Nee, ik vind het daar niet, maar... die hadden een tijdschrift, het Zwieniegeltje, in de jaren 50... uit de tijd van de Neder-Saxische beweging, die uit Oost-Nederland en aangrenzend Duitsland, die menen dat de taal uitgebouwd moest worden. Uiteindelijk niet gelukt, maar het heeft wel wat schrijvers voortgebracht. En Moeder is een gedicht van Orend Lam. Het is in Twents, maar ik zal toch weer het doorzwaar afvangen. En heeft u dan geen olie meer? Moeder spraken in de peer van die lampen. Het wordt zo duister om die woord. Wie ziet het jou zo recht niet meer? Een flemken wakkelt in de wind. Wie holt de hand aan het glas, dat het niet uit mag gaan. Die leg, langwielig heeft het brand. 1000 jaar is niet zo min. Maar hier is onze hand. En onder wiel nog boren wij naar nieuwe wellen, nieuwe bron, in die diepe grond. Die zo stil zijn en behots. Orend Lam. Orend Lam, maar niet Orend Lam. Nee, je wordt bekruipen. Zie je het? Ja. Dat is hartstikke mooi. En er is heel veel te veen en te halen. En iedereen denkt altijd dat er nooit wat gedaan wordt. Maar wie hebt eigenlijk een beetje een soort van probleem dat je het niet goed kunt vermarkten. Wat is uw kijk daarop? Wat ik wil zeggen is dat Leur er nooit met in aanraking komt, maar dat er zat is. Dat klopt, maar dat is een probleem dat hem zelf in stand houdt. Want bijvoorbeeld de bundel Moenen. Ja. We hadden het over dat Van Olds verhaaltjes bent van het boerenarf en zus en zo. Nou heb ik wel geprobeerd om in verschillende verhalen echt Oost-Nederland te betrekken. Om het een couleur lokaal te geven, maar dan wel met literaire kwaliteit. Een paar van die verhalen gaat over de streek, Nijluizen en Zwolle. Daar ben ik zelf op de fiets geklimd en in Nijluizen wouden ze het nog wel verkopen in de Read Shop. Maar in Zwolle ben ik naar prachtige boekhandel in de Kargewest, Waanders. En nog een paar boekhandels, maar ze zeiden allemaal van dat koopt de lui toch niet. Dus als je komt met een bundel, niet krekkend Zwols, maar in taal die slim lekker op het Zwols, in het Nijluizens, met de thematiek over de streek, verhalen over Zwolle. En die vraagt in Zwolle, wil je dat wel in de boekhandel zetten? Nee, want het is niet Nederlands. Dus inderdaad, zoals je zegt, het wordt niet aangeboden, het wordt niet waardeerd. Mm-hmm. Dus dan blijft... En dat is een beetje hetzelfde als met de lokale ummeropen. Dan blijft het kleinschalig. Ouder dan toch direct bij de Heunsmen vatten, zeg maar. Die plaatselijke omroepen, die bestaat ook al een hele tijd. Radio, televisie, Oost, en Drenthe en Noord. En ooit werden die opgezet in het kader van het regionalisme. Dus nu die vinden dat Oost-Nederland wat achtergesteld was en meer cultureel naar voren moest treden. En er hoort dan de eigen infrastructuur en de eigen omroep bij. En die hebt dat opgezet. En heel wat van die lui die waren wel van de gedachte van, daar moet je de eigen taal ook bij betrekken. Mm-hmm. Maar uiteindelijk bent die professionaliseerd en is het in het... als je op RTV Oost op de website kijkt, of RTV Drenthe, dan zul je nog niet eens een vlagging van de provincie vinden om naar de taal toe te kunnen klikken en het tweetalig te krijgen, zoals met Omroep Friesland is wel tweetalig. Mm-hmm. Dus het is kats in het Nederlands.
En voor zoiets als de Neder-Saxisch gebruikt wordt, dan is het met quizzen of een Harmoed Riesen, de dansende beer. Ja, precies. Daar heb ik het al met zeggen. Hè? En met een tonnen met briefjes erin, met alle woorden daarop. De straten opgaan met een camera en dan jonge leu een camera rond een snuffer drukken. Wat betekent dit woord? Ja, geen idee. Maar dat gebruiken we niet meer. Maar als je nou ook alle woorden uit het Nederlands ontpakken, zullen ze het ook niet weten. Maar dat wordt dan gebruikt als bewijs. Oh, wat gaat toch slecht met onze spraken? Maar ja, we hadden dus lange tijd de gelegenheid, zeg van de jaren 50 tot de jaren 90, dat de meeste volwassenen waren tweetalig hier. Dus die hadden een andere cultuur kunnen helpen scheppen. Mm-hmm. Maar dat nou, is not done. Nou bouwen we zoiets dat de meeste lui kunt ook geen Neder-Saxisch meer. Dus zoals al wil ze er wat met, ik kan geen Turks, dus er zat er geen Turkse gedichten in mijn bundel. Niet omdat Jorum, want dat was die dat je leert. Niet dat ik daar wat tegen heb, maar als je het niet kunt, dan houdt het gauw op. Ja. Maar ik kan Spaans, ik kan Afrikaans, ik kan Plat, ik kan Nederlands, ik kan Duits. Voor mij zie ik ook nog druk met Deens, als ik gehoord heb, en Cornish. Mm-hmm. Dan middag, Turks is dan appeltje eitje. Ja, nou, dat weet ik niet. Goed. Heb je nog meer vuur te lezen? Of iets waar je anders nog weer bespreken? Waar je de oude leur weer uitstutten? Waar ik zei dat ik bepaalde grootste gedichten uit het Engels in het verneder-saxt heb. Dat wil zeggen dat ik het niet alleen nog vertaald heb, maar vrij bewerkt. En alsof het oorspronkelijke Neder-Saxische gedichten bent. Dus je hebt een klassiek gedicht, Richard Cory, door Edwin Arlington Robinson. Die bekende dichter in de Verenigde Staten in de begin 20e eeuw, eind 19e, begin 20e eeuw. Mm-hmm. Nou een beetje weggezakt, maar goed, hij heeft een klassiek gedicht overleverd, Richard Cory. Het is op muziek gezet door onder meer Simon en Garfunkel. Maar mijn bewerking het Orden Koesen. En Koesen is een illusige naam. Ik weet niet of dat te maken heeft met de koezen. De koezen. In Twente is ook een koezen is een dom dier. Wat zit er een koezen? Ja. Maar de kiezen. Ja, precies. Koezen, kuzen, wat ook wel zegt. Maar de naam is voor zoiets dat ik weet, die zegt koezen, niet koezen. Oké, nou. Maar goed, dat kan ook wel vernederlands wezen, want een naam als Prins, die ook Nelusisch was begreep ik van als Prins. Prins. En dat is nou Prins. Prins, nou, goed. Orden Koezen. Je houdt er op geen tijd voor, zeg maar. Als je Orden Koezen zagen in de stad, dan bleef hij staan, de petten in de hand. Hij was een heer met krietstreep en kravat, van hoge hoed tot zolen, leubekaans. Hij was ons niet van dik doen en geblaas, geen een te min of hij ze wel gedag. Maar wie de knechten waren, wie de baas, was iedereen die ons naast Orden zag. Hij was ja rieker als de dikste boer, was met de hoogste klassen om te gaan. Wij wassen niks als werk en dachten soer, hoe gern ze ook niet eens in zijn schoenen staan. Zo leefden wij, hij met een gulle lach, wij met kapotte mouw opgestreupt. En op een zachte zomernamiddag, ef ordend, hoorden wij hem opgekneupt. Mooi. Wil je in zijn schoenen staan? Dat is de vraag. Mooi. En dat is poëzie. Maar als je denkt van dat is een vertaald werk, zeg je. Ja, maar in de Engelse versie is het he went home and put a bullet in his head. Oké, ja. Want wij hebben niet echt een gun culture. Nee. Dus hier was touw waar je meer nog grepen. Ik heb een van de bekendste gedichten in mijn zat. Zal ik er dan maar in gooien? Ja, doe dat. Ken je Ozymandias? Ja, Shelley. Van Percy Bysshe Shelley. Ik hoef maar een half woord te zingen, hè. Nou, goed. Ik spreuk een reiziger uit een stokoud land. De hart van 2 grote lusse benen staat in de weuste. Daar neust uit het zout stekt half een hellige brukkende kop alleen. De lippen snauwt, akelig strabant. Een houwer wat die holding treffend vung, nu vaste bikkert in den dooien bas. De spottende hanen het hette wat het dwing.
En op het voorstukken daar lezen we... Ziet mij, een koning Ozymandias. O machtigen, verbleek biedt werk van mij. Niks ligt er anders nog. Rond het verval van dat massale wrak weet wiet en vrij. Het leergezaald zo voort over het dal. Ik vind het een hartstikke mooie bewerking. Het is ook lastig om live te bevatten. Maar het gaat over de grootste konings die valt ook om. Hè? En Ja. de bouwwerken. En uiteindelijk is het niks als zand en woestijn. Precies. Waar afgebrokkelde sphinxen en piramides herinnert aan wat ooit 4 in het einde stond. Goed. Er wordt afgeteld volgens mij. Heb je nog meer waar je weer bespreken? Nee, Nee. dat nou, heb ik niet. Goed. Zitten er nog vragen over het publiek? Het bleef wel erg stille. Dat had je ook eerder moeten zeggen. Van, Ja, dat denk ik ook wel. Denk eens even, koud is op een vraag. Ja. Te koezen. Ja, maar misschien denk ik dat ook wel bewust te doen, want als er komt te vullen vragen, dat kan we ook niet hebben. En poëzie, dichterie moet je beleven. Dat moet je niet over vragen. En je moet het is vaak iets waar je in stilte tot je neemt. Dus in Drenthe ligt die bundel algemeen in de boekhandels, als het goed is. En wie dan kun je het bestellen bij de website van het Huis van de Taal. Mhm. En hij ligt nu ook hier, want die heeft een stapel met een heb ik begrepen. Dus hij doet de set nog brand in de knippen. 1350. Dan, Ik weet er niet met. Hoeveel? 1350. 1350. Is geen geld. Is waar geld, maar niet zoveel. Nou. En als hij een beetje de willen laat, dan wil er vast ook nog maar wat voor in zetten. Toch? Of niet? Wat bedoel je dan met? Dat je een signeert. Oh ja, dat kan. Nou, goed. Dan denk ik dat we er zo heen gaan met Oeskheid. Dan zeg ik dank Zwerk Chris voor uw tijd. Dat je helemaal voor Madrid hier op aan zit te komen. En dank voor uw mooie beun. Tot andere keer.